Complete dit zet de booster zit. Als het even neemt niet wet. Want het leven dat is schoen. Maar de moest het zelf doen. Heel veel lui beseffen niet. Wat het leven in zich heeft. Iedereen krijgt de kans. En daarom zeg ik dans. We spreken hij toch allemaal. In dezelfde taal. Dan hebben we weer een schoolkost. Dan laten we dansen gewoon. Draaien! Man die heeft dus goed geleerd, die levensles van dit verkeerd.